belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçaose parlement heeft gisteren de zogenaamde VVU-wet aangenomen. Het gaat om de landsverordening vervroegde vrijwillige uittreding. De wet is met algemene stemmen aangenomen en maakt het mogelijk dat ambtenaren van boven de 60 vervroegd met pensioen kunnen gaan. Meer dan 600 ambtenaren komen ervoor in aanmerking. Het is een regeling die ervoor zorgt dat de kostenpost voor overheidspersoneel daalt. Tegelijkertijd is het een onderdeel van een groter plan om de dienstverlening van de overheid te verbeteren. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Armin Conquet legde gisteren in het parlement uit dat er enkele regels gelden voor de ambtenaren die gebruik willen maken van de VVU-regeling. Dit is de vervroegde uittreding voor ambtenaren. Het kan niet zo zijn dat ambtenaren gebruik maken van deze regeling, daarbij geld krijgen van de overheid en dan ergens anders aan de slag gaan. Conquet legde uit dat ambtenaren niet zomaar verder kunnen gaan werken. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração que no meio do mundo. Se a botar coração, não tem importância, botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor coração. De missionair minister-president van Aruba, Evelyn Wever-Kroes, heeft gisteren verklaard dat ze geen contact heeft gehad met Kilmar Pik-Pisas op het moment dat hij Aruba bezocht. Daarmee ontzenuwt ze berichten die in de media circuleren dat de Arubaanse premier zou hebben geweigerd om Pisas te ontvangen. Ze zegt dat ze nooit een verzoek van een collega uit het Koninkrijk om een ontmoeting zou weigeren. Pisas zelf zegt dat hij op vakantie was op Aruba en op uitnodiging van een bevriende politicus op het eiland meedeed aan zijn verkiezingscampagne. De politie heeft gisteren in de buurt van Malpais 2 auto's aangetroffen waarbij verschillende onderdelen eruit waren gehaald. Er waren 2 mannen bezig met dat werk toen de politie aankwam. De 2 wisten te ontvluchten. Een van de 2 auto's was kort daarvoor in Santa Maria gestolen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Oud-werknemers van televisiestation CBA hebben een brief geschreven aan formateur Chester Peterson. In die brief stellen ze dat ze zich zorgen maken over de mogelijke benoeming van Ramon Chong als minister. Chong was eerder directeur van CBA en volgens de werknemers hebben ze nog veel geld van hem te goed. Volgens de werknemers zou Chong niet integer zijn en nog een grote belastingsschuld hebben. Defensie heeft zijn stationsschip terug. Dat betekent dat de antidrugsoperaties kunnen worden hervat. Het marineschip Zijne Majesteit Holland is vanochtend aangekomen op Curaçao. En daarmee heeft het Caribisch gebied weer een operationeel patrouilleschip tot haar beschikking. Het schip werd binnengehaald met een saluut vanuit Fort Crommelijn. In 2018 was Zijne Majesteit Holland voor het laatst actief in het Caribisch gebied. Het schip heeft onder meer een maritieme gevechtshelikopter aan boord en kan search and rescue operaties uitvoeren.
De 19-jarige Curaçaose voetballer Jurien Timber gaat mee met het Nederlands elftal naar het EK voetbal. Dat heeft bondscoach Frank de Boer vandaag bekendgemaakt. Het is voor Timber zijn debuut bij Oranje. Timber brak dit jaar door bij Ajax. De eerste wedstrijd van het Nederlands elftal tijdens het EK dit jaar vindt plaats op 13 juni. Dat is een thuiswedstrijd tegen Oekraïne. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.